Maar geef het nou gewoon een keer toe. Ajax was beter, ze hebben verdiend gewonnen. Zeg het een keer. Ajax was beter, maar ze hebben niet verdiend gewonnen. Ze hebben ook niet. Toch even aankijken. Ajax heeft verdiend de klassieker gewonnen. Ja, ergens wel. Maar ook niet helemaal. Kijk, ik weet nou in de comments kan iedereen weer 5 seconden even lachen. Van haha, die Feyenoord met zijn grote bek. En terecht. Maar verdiend, het was... Als Feyenoord gewoon, als een normale keeper in de goal stond, was 0-0 geworden. Maar dit is zoveel onzin. Deze man praat zoveel onzin. Kijk, weet je wat het is? Feyenoord was gewoon dramatisch. Het zogenaamde tactiek van de Champions League was nergens te zien. Farioli, masterclass. Feyenoord had niks in te brengen. Dit is 0-0 was gebleven, was het nooit geweest. Je hebt wel eens, weet je, vorige week speel je met Fika van de mat. Dan heb je een off-day tegen een matige ploeg. Ja, dat kan gebeuren. Ah, dit is zo mooi om te horen. Al die Feyenoorders overal op internet. Ik heb verschillende namen gehoord, ook in onze eigen groep. Ik ga geen namen noemen. Die zeiden 4-0, 6-0. En wat is het? 0-2. Het is dramatisch. Het is triest. Milambo was onzichtbaar. Quinten speelde verstoppertje. Quinten Timber. Het was dramatisch. Feyenoord was ook slecht. Dat geef ik ook wel toe. Maar Ajax was ook niet goed. Ajax was niet goed. Het was tactisch goed. Tactisch was het goed. Maar waarin waren ze dan niet goed? Als je tactisch goed bent en je wint 0-2, ja. Waarin ben je dan niet goed? Aanvallend was het gewoon 3 keer niks. Ajax heeft zelf niks gecreëerd. Op die kans misschien 2 kansen hebben ze gehad. Hoeveel kansen heeft Feyenoord gehad? Ook misschien 2, maar ook geen grote kansen. Welke speler viel het meest door de mand? Ik vond Pajau bijzonder slecht. Maar daar verwacht je toch ook al helemaal niks meer van tegenwoordig? Ja, die was bijna vergeten dat hij er stond. Maar tegen Benfica had een paar goede dingen gedaan. Maar je was nu vergeten dat hij er stond. Milambo viel redelijk door de mand. En je kan de keeper weer benoemen. Maar dat is denk ik wel duidelijk. Wat voor cijfers zou je ze geven? Ben er ooit een 1. Want hij vergooit gewoon heel die wedstrijd voor je. Je weet niet wat er was gebeurd bij dat er stond. En Pajau, 2. Maar ik vind dat en Milambo was onzichtbaar. Maar omdat het middenveld niet aan te pas kwam. Dus dat gold voor bijna iedereen. En ik vond dat Wang een 5 speelde, 5,5. Als we nog wel goede dingen gezien. En Hansko vond ik ook voor het eerst onzichtbaar. Die Duitse keeper kon gereed van 2 blunders. Pajau, ik verwacht er al weinig van. Maar hij was echt slecht. Volgens mij is hij de enige Braziliaan die niet kan dribbelen. Ik denk dat hij gewoon niet in de favela is opgegroeid en nooit op straat heeft gevoetbald. Je ziet het afgelopen keer, volgens mij tegen Benfica, schoot hij ook 10 keer. Nou ja, nu tegen Ajax kreeg hij ook in de 5e minuut of zo de bal. Nou ja, best een grote kans en hij schiet maar hij kan niet schieten. Hij schiet 4 meter links van het doel. En het is gewoon grappig om te zien. Als je weet, Pajau krijgt de bal, hij schiet weer mis. Je hebt hem nog nooit in het verleden in de klassieker gezien. Nou ja, hij heeft 1 goaltje gemaakt, leuk. Maar en niet over het verleden praten, dat gaat Oké. Ajax vindt het wel goed in de maat. Hij heeft afgeleerd. We spreken toch over huidige vorm. Ik zeg gewoon, geen menens is ook uit vorm. Ja, wat is ons in dat we dan zeggen, was hij wel goed. Alsof hij echt niks kan. Alsof hij nooit heeft kunnen schieten. Het is nu dramatisch. Ja, hij was nou slecht. Het is wel Pajau bij die andere wedstrijden waar ze in hebben gespeeld. Bij Fika heeft hij goede dingen gedaan. Tegen Go Ahead weer goed. Pajau is dan denk ik, als je het zo moet concluderen, een beetje een mooi weervoetballer. Dus als het goed gaat, dan speelt hij top. Maar hij gaat nooit de wedstrijd voor je kantelen of Daarom ze toetrekken. En hij heeft al 1,5 maand volgens mij ook niet eens gescoord. Dus al met al... Weet je wie ook assist wel, dus dan is dat ook... Is echt zo. Weet je ook al lang niet heeft gescoord? Of in ieder geval weinig heeft gescoord. Robbie. Robbie heeft niet gescoord. Ik vind het heel terecht dat hij er gewoon uit was gelaten. Ik bedoel, hij zit er niet goed in. Dan moet je al helemaal niet tegen Feyenoord in de Kuip spelen. En daarom vind ik het alsmaar goed dat Akpom gewoon starten en Weghorst ook. Wat vond je van Weghorst? Ik vond Weghorst goed. Ik hoorde veel mensen zeggen, Weghorst viel een beetje tegen. Maar ik dacht juist dat ze zochten de lange bal op hem. Kon veel ballen terugkoppen op een Akpom. Een paar duels gewonnen, waardoor Akpom nog bijna scoorde. Dat is ook een kans, ben je hem al vergeten. Ik vond hem echt goed spelen. Hetzelfde voor Akpom. Iedereen had er gewoon zin in. Ik kan geen onvoldoende uitdelen. Ja, het was gewoon slecht. En je hebt dan een keer dat het minder pireus. Als je vorige week ziet voetballen... Maar geef het nou gewoon een keer toe. Ajax was beter, ze hebben verdiend gewonnen. Zeg het een keer. Ajax was beter, maar ze hebben niet per se verdiend gewonnen. Ze hebben ook niks gecreëerd. Daar wil ik het op houden. Ze waren beter, maar ze hebben ook zelf niks gecreëerd. Welk gevoel overheerst bij jou? Ah, prachtig, jongen. Weet je wat het is? Altijd dan praten ze over die Amsterdamse bluff en dat praten. En nu, afgelopen paar weken, elke Feyenoorder die keek uit naar deze wedstrijd. Dat busje kwam aan bij de Kuip. Al die Feyenoorders die stonden te zwaaien. Jullie gaan er 10-0 vanaf. En dan gebeurt er het andere. Dat is toch prachtig. Ik kan er echt zo van genieten. Toch weer even naar links kijken. Ja, vorig jaar heb je heel jaar niet gehoord natuurlijk. Hey, we mochten net niet meer praten over mag niet over verleden praten. Nee, we gaan over de huidige vorm. Ja, vorig jaar waren ze allemaal heel dag gaan, heel dag thuis. Elke wedstrijd heb ik ze niet gehoord. Laat ze even 2 dagjes plezier. Hè. Was de keer winnen weer. Ajax moet Anthony terughalen in de winter. Nee, ik zou me lekker focussen op een andere rechtsbuiten. Nee man, Anthony is voorbij. Ik bedoel, in 2008 heeft hij zijn mooie tijd gehad. Nu niet meer. Ik zou het niet eens een heel slecht idee vinden. Want je weet wat hij kan bij Ajax. Bij Ajax is hij waarschijnlijk op zijn plek. Hij past binnen het algehele
norm van Ajax. Soort van, ja, hij past gewoon goed bij Ajax. Maar ja, dat vind ik dus niet meer, man. En enge voetballer. Wat kan je nou verliezen, weet je wel? Er zijn spelers die een selectie negatief kunnen beïnvloeden. En ik denk dat Anthony zo'n speler is. Ik denk dat je die op dit moment echt niet moet halen. Zeker niet met een Henderson of een Davy Klaassen of weet ik veel. Die denken echt, welke goal is dit? Ja, maar dit zijn er niet juist gasten die soort van hem in het gereel kunnen houden? Wel 1000 euro aan je aanval, hoor. Weg, hoor. En ja, daar kan je heel dag TikTok memes van maken. Farioli moet stoppen met roleren. Nee, want het blijkt nu best goed te werken. Ik zou op een gegeven moment wel, als je echt nou heb je alleen maar topwedstrijden elkaar. Ik zou niet tegen PSV in één keer heel je verdediging om gaan gooien. Dat lijkt me niet verstandig. Maar dat is ook, hij is niet gek, die Farioli. Dat heb je ook wel door, hoor. Hij laat zich ook gewoon niet kennen. Dus ja, als hij wil blijven roleren en zolang het goed gaat, dan moet hij blijven doen. Maar het gaat eigenlijk een keer fout. In zo'n wedstrijd tegen een Go Ahead of tegen een Groningen, dat het een keer wel fout gaat. En dan hoor je het media wel weer. Ik snap de gedachte erachter. En hij moet natuurlijk vooral doen wat hij zelf wil. Tot nu toe pakt het goed uit. Maar om wat meer vastigheden te creëren, zou ik iets minder vaak roleren. Ja, nou ja, ik vind dat wij daar gewoon niet heel veel over moeten zeggen. Ik bedoel, het gaat nu goed. En laten we vooral hem gewoon steunen. In, tenminste, wat ik denk in zijn relatiesysteem. Want het pakt gewoon heel goed uit. En ik denk dat hij juist heel goed weet wat er speelt, wanneer hij wie moet opstellen. En ja, voor mijn gevoel moet hij dat lekker zo houden. In Engeland wordt er ook heel veel gerouleerd. Nou ja, waarom doen we dat in een keer in Amsterdam? Dus ik zeg gewoon door.